Je hebt ook een gezin, hè, Sergio? Klopt dat? Ja, ik heb een leuke vriendin en een heel leuk klein meisje nu. Dus ja, het is wel echt leuk. En hoe heet je vriendin? Alette. Alette. Ja, en mijn dochter heet Raven. Raven. Ja. Geweldig. Is Alette voor jou ook een middel om contacten buiten basketbal op te doen? Nee, helemaal niet. Nou, zij houdt zich bezig met haar baan, niet met de mijne. Dus is niet dat. Nu toevallig geef ik wel op de woensdag na school. Want soms doe ik ook nog via de gemeente Amsterdam na schoolse activiteiten met basketbal. En dat doe ik ook nog bij haar op school toevallig nu. Dus in die zin. Dus zo wil ik dan een soort van netwerken. Is dat lastig om een jong gezin te hebben en ook wat je net vertelde? Ja, je bent ook zo deels als topsporter in zoverre egoïstisch zijn. Je moet goed voor jezelf zorgen, je moet fit blijven, je moet rusten, je moet trainen. Of is het juist de ideale afleiding misschien wel, als je thuis komt? Je wordt ouder en ja, je beseft ook dat de wereld niet alleen om jou draait. En vroeger ja, dacht ik, nou, je wil gaan lopen. Ik moet wel eerst even rusten. Maar nu ben ik juist degene die. Dus als ik thuis ben, zeg ik van, hey, kom op meisje, kom op Raven, kom maar gaan naar buiten. En dan zeg ik van, nou, dan rust je wel even. Want ja, zij werkt ook 5 dagen in de week. Dus het is. Ik ben nu echt meer van het geven en nemen. Dus daarin ben ik wel echt veranderd. Maar ja, het egoïsme blijft een beetje. Ik ben topsporter. Het gaat niet weg. Nee. Heb je bijvoorbeeld Wordy? Wordy heeft een zoontje. Ja. Jouw dochtertje is wat ouder of niet? Ja, mijn dochtertje is 2 en die van hun is volgens mij nog G1. Precies. Dus, komt hij dan ook, hebben jullie het daar dan over? Van, goh, hoe doe jij dat dan? Ja, tuurlijk. Het is wel altijd een raakvlak dat je met iemand kan hebben. Dat als je kinderen hebt, want die kinderen, ja, dan heb je altijd verhalen van zo, ik begrijp niet wat mijn kind nu aan het doen is, begrijp je? En dan plotseling zegt, ja, die van mij doet hetzelfde en dan zit je erom te lachen eigenlijk. We hebben een aantal spelers, hè? Want jij woont ook in Amsterdam, dacht ik, hè? Ja, klopt. Mohammed die woont daar onder andere, Wordy woont er, ja. Jesse ook, denk ik, hè? Ja, ja, ja. Is dat dan een factor, dat jullie elkaar daar dan meer zien, of zegt het verder niet zoveel? Het zegt helemaal niet zoveel. Okay. Ik denk, jullie zitten daar lekker gewoon dat jullie afspreken, of bij elkaar over de vloer komen misschien. Nou, de grap zelf is, Jesse en ik wonen op een 200 meter van elkaar misschien. En zien elkaar echt alleen op training. En zo af en toe wanneer deze schattig klein hondje rondloopt, dan zie ik hem. Maar voor de rest, of als hij voorbij rijdt en ik ben op mijn fiets. Maar nee, we zien elkaar genoeg. Dus misschien na het seizoen dat we elkaar over de vloer uitnodigen. Ja, je zal ook gewoon in het team met sommigen echt een vriendschappelijke band hebben en anderen wat minder. Ja, zeker. Het is soms ook het leeftijdsverschil misschien. Ja. Je hebt natuurlijk wat websites die over basketbal schrijven, je hebt filmpjes, je hebt sociale media. Ben je nou zo iemand die dat volgt? Volgens mij, we hadden het net over Donar, dat volg je echt als die Europees spelen bijvoorbeeld. Maar volg je ook al het gedoe eromheen, alle meningen en tweets en dingen? Nee. Dus als ze in de kleedkamer komen en het wat erover hebben, ga ik wel even kijken. Maar het boeit me eigenlijk helemaal niets. Want ja, iedereen heeft een mening. Maar uiteindelijk vind ik wel dat je, ja, als ik soms ernaar kijk, vind ik het heel negatief. Mm-hmm. En niet opbouwend. Niet van, hey, misschien had dat beter gekund. Of dat, nou, niet, dus dat is niet opbouwend. Niet positief naar elkaar toe. En dan kijk ik ernaar en denk ik van, ja, die weet er ook helemaal niets van. Dus
Net als je bijvoorbeeld naar het Nederlands team kijkt. Ja, dan zeggen ze van ja, ah, het is toch gelukt. Dan denk ik van, hey, wees blij voor die gasten. En vier het met ze mee. Gun het ze. En daarom kijk ik niet echt naar die basketbalwebsites en zo. Nee. Ben jij daar buiten van, als je het echt hebt over de wedstrijden zelf, natuurlijk alles wordt uitgezonden, EuroLeague, NBA, League Pass, et cetera. Ben je iemand die in zijn vrije tijd dat allemaal wil volgen? Of zeg je van, nou ja, goed, ik ben al de hele dag ermee bezig? Nee, kijk, ik kan echt gewoon niet naar basketbal kijken. Als ik ga niet naar EuroLeague kijken. Ik ga niet zo af en toe als het... Want ik heb het niet op mijn televisie. Ik ga niet extra moeite doen. Dus, ja, kijk, toevallig keek ik naar... We spelen tegen Dona, dus ik kijk wel even naar een paar bepaalde dingen. Maar ik vind gewoon... Ik kan er gewoon niet naar kijken. Het is echt heel moeilijk, omdat het... Ik speel het liever nog. Ja. Ik denk dat... Het is heel raar, maar... Ja. Ja. Enige tijd wanneer ik naar NBA kijk, is playoffs. Ja. En dan vind ik het spannend. En misschien moet ik wel, kijk, ik heb me nog niet verdiept in EuroLeague en al dat soort dingen. Omdat, ja, het boeit me niet echt. Hoe vind jij dat het Nederlands basketbal ervoor staat? De Eredivisie, zullen we maar zeggen, het Nederlands team. En dan ook nog al die jongens, nou, die toch in het buitenland spelen? Ik denk echt dat het aan het groeien is eigenlijk. Want gewoon als je kijkt naar hoeveel mensen... hoeveel Nederlanders in Amerika zitten, in het buitenland, dus in Europa zitten. En niet, ja, geen slechte league spelen, best goede league spelen. En als je ook kijkt naar hoe ze met Nederlands team in de voorrondes doen, dan vind ik het echt dat het aan het groeien is. En in mate dat gasten zijn atletischer. Als je ze vergelijkt met 10 jaar toen ik voor het eerst hier kwam. Dus als je gewoon naar het nationaal team kijkt, heb je gewoon echt veel meer atletische gasten. En ik denk dat dat de reden is waarom ze zo goed mee kunnen draaien. Ja. Heb jij, je zat een tijdje geleden nog bij Nederland B, meen ik. Een paar hele leuke wedstrijden. Heb jij in het Nederlands team gezeten eigenlijk? Nee, joh. Of mocht jij daarin? Dat je ook voor Suriname hebt gespeeld? Het was een... vriendschappelijk toernooi. Dus dan mocht ik meegaan. Maar ik was toen nog geen Nederlander. Dus dat jaar daarna... Was het dat jaar daarna of het jaar daarvoor? Nou, het jaar daarvoor had ik voor Suriname gespeeld in... British Virgin Islands. En toen zijn we 5e uit 10 landen geëindigd. Het eiland van Tim Duncan, hè? Ja. Echt een... 15 van de 10, oké, nice. Heel mooi eiland ook. Echt een... Het is niet normaal. Wij beleven in een hotel. En aten 3 keer per dag. Echt heerlijke maaltijden. En dan hadden we een uitkijk op de zee. Blauw water gewoon. En dan terwijl we aten, hoor je gewoon het zee aan wal komen en zo. En dus als we klaar waren met spelen, gingen we in de zee zitten. Gewoon, we hadden geen Epsom salt meer nodig, gewoon lekker in de zee zitten. Heerlijk, het was echt een heel leuke ervaring ook. En echt fijn. Dus ja, dus ik heb nooit voor Nederland kunnen spelen, helaas. En inmiddels heb je dubbele nationaliteit wellicht? Of hoe zit dat? Je kan geen dubbele nationaliteit hebben. Je moet één van ze opzeggen. Dus ja, ik ben volledig op papier Nederlander. Maar in hart wel altijd een Surinamer. Ja. Jij bent daar ook opgegroeid, dus voordat je naar Amerika gegaan bent. Ja. Mis je het? Paramaribo of Zuid-Amerika of nou ja. De leefstijl, de mensen, het klimaat, de natuur. Ik mis... Het
eten, wat mis je? Wat mis je? Kijk, het eten kan je overal halen. Ja, het gaat in Amsterdam allemaal. Ja, mijn tante woont 5 kilometer verder. Dus ik ga gewoon bij mijn tante wat lekker eten halen. Wat mis ik van Suriname is gewoon, wat ik mis van Suriname is gewoon het relaxte. Ja, gewoon dat ik in december gewoon mijn korte broek aandoen, slipper aandoen, in een hangmat liggen als ik er genoeg van de drukte heb, gewoon naar het binnenland gaan. Ja, dat mis ik gewoon. En natuurlijk mijn familie, mijn moeder, mijn zus, mijn broertje. Ja, het is gewoon... Maar ik heb dit gekozen. Het is een deel van mijn leven nu, maar... Wanneer ik naar Leiden reed en de zon niet zie, alles grijs, dan denk ik van zo... Ik had wel nu in Suriname willen zien. Natuurlijk. Ja, dus het is wel echt... Ja, ik mis het wel. En jij bent dus ook van jullie directe gezin. Ben jij de enige die in Nederland woont? Want je vertelde, er is wel andere familie in Nederland. Je tante, maar van je... Ja, mijn moeder en mijn zus, mijn broertje wonen nog in Suriname. Maar ik heb ondertussen dan 3 tantes hier. En die hebben dan op hun beurt 3 kinderen... 6. Ja, hebben samen 7 kinderen. Dus de familie is heel goed vertegenwoordigd hier. Dus, en dan heb ik ook nog mijn oom via mijn vaders kant, waarmee ik nu ook redelijk contact mee heb. Dus ik heb wel redelijk familie, veel familie hier. Als je zelf die achtergrond niet hebt, en die heb ik natuurlijk bijvoorbeeld helemaal niet. Dan denk je van, hey, schep dat nou meteen een band in een team, als je teamgenoten hebt, ook met Surinaamse roots. Dan denken mensen van buitenaf wel eens van, oh, weet je, dat zijn de Surinamers onder elkaar. Of die hebben meteen een klik. Werkt dat zo? Nee. Of hangt dat er heel erg vanaf? Nee, kijk, het is toch anders. Kijk, als je in Suriname bent opgegroeid en hier komt, is het toch anders als je een Surinaamse roots hebt. Ja. Want wat wij daar hebben, wat ik daar heb meegemaakt, kan je hier niet meemaken. Dus het is toch anders. En vaak genoeg worden kinderen hier ook minder Surinaams opgegroeid. Terwijl als je daar bent, spreek je bijna alleen maar Surinaams. Dus als, zeg bijvoorbeeld, als ik met een Surinamer hier zou spelen, dan zouden we wel... veel meer met elkaar optrekken, bij wijze van spreken. Maar dat komt puur om een achtergrond. Tuurlijk, je hebt daar op school gezeten. Ja. Doe jij nog dingen voor de Surinaamse bal? Ik zie van Charlon Kloof nog wel eens wat dingen voorbij komen. Dat hij daar volgens mij nog wel eens een clinic gaf. Ja. Dus dat kan ook een paar jaar geleden zijn hoor. Maar Charlon laat dat ook echt zien. Hè? Van weet je, oké, ik ben trots daarop en terecht. Ik heb daar mijn carrière opgebouwd. Charlon is toen ook natuurlijk naar college gegaan. Ja. En doe jij dat soort dingen ook, of deed je dat? Nou, als ik daar ben, geef ik wel clinics. Maar wat hij heeft, heeft heel wat anders. Hij heeft een soort van... soort van academie. Ja. Dat hij opzet daar. En dat heb ik daar niet. Maar hij heeft dan ook weer een partner die dat, waarmee hij het samen doet. Dus op die manier probeert hij dan talenten klaar te stomen voor... Ja, de volgende stap. Ja. Om ook echt iets terug te doen, dat klinkt altijd zo eenzijdig. Maar gewoon te laten merken dat je dankbaar bent voor de basketbalopleiding die je daar gehad hebt. Ja, en ook de support daar te steunen. Ja. Sergio, je woont in Amsterdam. Zie je wat van de stad Leiden? Of is het vooral, je hebt je wedstrijd hier, je traint 3 oktober. Ga je weer naartoe? Weet je wel iets van de binnenstad? Of ik je zegt, weet het, ik schaam me er echt voor. Eerste seizoen pas ook, hè? Ja, vooruit. Nee, ik schaam me er echt voor. Want eigenlijk overal waar ik heb gespeeld... Ik heb best een goed geheugen wanneer het met omgeving gaat. En ik hoef er maar 1 keer te zijn en ik kan er weer vinden.
En overal waar ik ben geweest, ken ik tenminste de stad. En heb ik verzuim ik echt om te doen hier in Leiden nog. En dat vind ik een kwalijke zaak van mezelf. Wel ben ik deze week even langs geweest met Carrington, die wilde naar Subway. Toen zei ik van, Jezus, ik moet wel echt even een middagje wat minder gaan rusten. Dan ik gewoon even de binnenstad Even de binnenstad kan. In. Ja. Ja. Er zit een leuke Subway midden in het centrum. Ja. Ja. Bij het station. Ja. Maar ja, het kan nog komen. Ja, het gaat zeker Maar komen. Je hebt inderdaad, je hebt Amsterdam, Rotterdam, Zwolle, Groningen. Je hebt wel wat steden gezien. Ja, ik heb echt... Den Helder noemde Den Helder, een half seizoen. Maar ja... Dat ging niet zo lekker. Maar de Helder is niet zo groot. Dus dat heb ik ook gezien. Ja. Ja. Maar ik ben wel echt nieuwsgierig naar plekken. Dus, ik kan me voorstellen, de sporthal is natuurlijk niet bepaald in het centrum hier in Leiden. Het is ook niet zo dat je makkelijk even met je auto naar het centrum in komt altijd. Nee, klopt. Dus, maar goed, wie weet. Ja. Durf je er iets over te zeggen? Van waar staat het team nu en waar jullie zo in april kunnen staan als de play-offs beginnen? Ik denk dat wij beter moeten beginnen. Dus soms beginnen we wel goed, maar kijk, als je kijkt naar Rotterdam, Den Helder, Den Bosch. En dan zit ik bijna op de helft van de wedstrijden die hebben gespeeld, zijn we relatief slecht begonnen. Je bedoelt dan verdediging. Het eerste kwart of de eerste helft. Ja, eerste kwart. Mm-hmm. Ja. Mm-hmm. En als wij dat eruit halen, dat we zo zijn in plaats van op en neer, dat we in april echt een veel betere kans maken. En nu ook, hoor. Maar dan zijn we gewoon meer constant. En we moeten gewoon, die start echt... Het hoeft niet uitstekend te zijn, maar het moet gewoon stabiel zijn. Niet dat men 10 punten voorkomt te staan of 15. En dan moeten we weer klokken. En dan, ik hoop dat we dat gewoon eruit halen. Wat kan jouw eigen rol daarin zijn om daarvoor te zorgen? Mijn rol daarin? Ik denk dat ik gewoon agressiever moet zijn. En vooral aanvallend. En zodat het wel wat minder druk is op onze guards. Mm-hmm. En als dat gebeurt en mijn schoten maakt, dat het spel gewoon wat beter wordt. Dus dat is mijn ervaring of mijn optiek daarop. Heb je het gevoel dat je daar al wel qua speeltijd en hoe je teamgenoten met je omgaan, dat je daar wel de ruimte voor krijgt? Of moet daar ook nog wat in groeien? Het gaat steeds beter. En gevoelsmatig gaat het echt steeds beter. En nu zit het gewoon, vind ik, tussen mijn oren. Gewoon die bal erin knallen en dan uiteindelijk is het maar basketbal. Ja, toch? En gewoon niet zoveel erover nadenken. Ja. Is het dan inderdaad dat je zegt, ik zou vaker het schot echt willen nemen? Of zeg je van, ik neem ze wel, maar ze wallen nog even niet? Of toch iets meer looking to score misschien ook? Een combinatie van beide. En niet alleen kijken om te scoren, maar gewoon actie ondernemen. Gewoon gaan. Gewoon basketballen. En ik denk dat ik gewoon verschijn soms daarin. Maar ik denk dat het steeds beter gaat. Ja, ik hoor hele positieve geluiden, niet alleen van de coach, maar ook... ik denk dat we het ook in dit interview gezien hebben. Je persoonlijkheid binnen een team. Ik gun je natuurlijk dat je ook op het veld nog meer laat zien. Hoewel ik niet het gevoel heb dat niet goed zou zijn. Integendeel. Maar ik merk dat je bijdrage rondom het team ook heel erg gewaardeerd wordt. En natuurlijk doe je dat ook binnen het veld. Maar dat is het niet alleen. Dus ik denk dat je Leiden heel blij met je mag zijn. Als laatste, wat zou je nog... wil je nog iets kwijt? Of wil je nog misschien iets tegen de fans zeggen? Tegen de supporters of tegen de sponsors? Of tegen de mensen die de volgende wedstrijd... Wat is het? Hier thuis tegen Rotterdam, 21 december op de tribune zitten. Wil je ze nog iets...
iets meegeven? Nou, ik denk niet dat ik wat meer kan zeggen tegen de fans. Ze zijn echt de beste fans in de league, by far. En als we achter staan, voor staan, ze staan achter ons. Dus dat is echt een big up naar hen toe. En ja, dat is het enige dat ik kan zeggen. Ik kan niet zeggen ik wil het meer of minder. Het is gewoon echt al top. Dus het is echt heel fijn om voor één, ja, om aan de andere kant te zitten. Want al die andere jaren heb ik het moeten ervaren als irritant. Maar nu ben ik echt blij dat ik gewoon het ervaar als een push in the back. Goed zo, Sergio. Mooi om te horen. Ja, ik denk niet dat de fans hun excuses gaan aanbieden voor al die jaren dat je bij de tegenstander speelt. Want zo fanatiek zijn ze wel. Ja. Maar heel fijn dat je nu ook de energie terugkrijgt. Ja, zeker. Ik wil je enorm bedanken voor je openhartigheid. Wat je van jezelf hebt laten zien. We hebben je wat beter leren kennen. Nou, heel veel succes in de komende wedstrijden. Laten we daarmee beginnen. En wie weet komen we je ook in de Leidse binnenstad een keertje tegen. Heel veel voorspoed, Sergio. Dank je wel. Bedankt.